U kijkt naar het weerjournaal van Weerplaza. Een wisselend bewolkte dag vandaag met soms uitgebreid zonnige momenten, maar ook momenten dat bewolking de overhand had. Op de meeste plaatsen is het droog gebleven. Een enkele bui in het oosten was mogelijk en die buien kunnen we dan weliswaar niet zien op de satellietfoto, maar de wolken die daarbij horen wel. En we zagen aan het eind van de middag vooral boven de Ardennen stevige buien ontstaan. Die buien die trokken geleidelijk aan in noordelijke richting. En dat betekende dat ze het oosten van Nederland schampte. Nou, voor vanavond geldt dat we nog steeds kans maken op een enkele bui in het oosten van het land. In de rest van het land verdwijnt de meeste bewolking en wordt het tamelijk helder. Vannacht is het dan op de meeste plaatsen droog. Met temperaturen die in het binnenland gaan dalen naar een graad of 12. De wind stelt niet heel veel voor. Morgen overdag een meest matige wind uit een westelijke richting. Het blijft op de meeste plaatsen droog en het is vrij zonnig. In het binnenland ontstaan wat stapelwolken. En misschien dat er in het noordoosten van het land nog een Enkele buik kan vallen in de loop van de middag. Temperaturen daarbij liggen tussen de 21 en 23 graden. De dagen die volgen laten een wat wisselvallig weerbeeld zien. In de loop van woensdag gaan er flinke buien vallen, die komen vanuit het westen het land binnen. Donderdag nog een paar buien en ook vrijdag blijft het niet droog. En vrijdag kan laat op de dag er ook weer onweer bij zitten. Temperaturen in deze hele periode als de zon even schijnt, 22 tot 24 graden. Zaterdag krijgen we dan een grotere onweerskans. Bovendien is de onzekerheid wat temperatuur betreft zaterdag vrij groot. Als de buien laat komen is het nog warm. Als de buien vroeg komen, blijft het kwik wat achter. De die volgen laten normaal Nederlands zomerweer zien. Hoewel we in eerste instantie de temperatuur wel even iets zien dalen, om later in de periode weer een fractie te zien oplopen. Ik ben Marco Verhoef van weerplaza.nl